Marijke was 18 toen een dokter tijdens een routineoperatie haar ruggenmerg onherroepelijk beschadigde. Valère werd het slachtoffer van een verstrooide assistent. Ik ben bij Boomerang en vandaag zullen we het hebben over medische blunders. Wat is gebeurd bij jou, Marijke? Ongeloof is eigenlijk het juiste woord. Ja. Ongeloof is eigenlijk het juiste woord dat Marijke hier hanteert. Jij had Omdat een normaal het was leven. bij mij dus ook de eerste gewaarwording en ik dacht dat kan niet. Sorry, wat er hier ineens gebeurd is. Excuseer. Valère, sorry. Ik aan de... Ja, meneer, je had een opmerking, Ik heb hetzelfde. Ik ben eigenlijk bij een vrij eenvoudige ingreep ook gekwetst geraakt aan de stemband. Maar Ik vind dus dat dit kan overal als gebeurd is. ik vind het vrij ergerlijk, meneer, als gedurende een half uur Dit kan voor mij uitgelachen te absoluut worden niet. vlak met je kan proberen. Even naar het